Zou jij dat kunnen volhouden als je op een paradijselijke strand ligt te genieten? Verdomme, Lila, wat is dat voor een egoïstische manier van doen? Benji, avec quoi tu viens? Vraag me een keer waarom dat ik je niet gebeld heb. Oké. Waarom heb je me niet gebeld? Dat wilde me niet zeggen. Ik heb nagedacht terwijl ik op reis was. Ik zie je nog graag, ze. Maar? Maar... ik wil alleen gaan wonen. Wat bedoelde? Alleen gaan wonen. Is niet duidelijk. Domme Lila, het wordt tijd dat je mij zegt wat er gebeurd is, hè. Je komt thuis, je vrijt eerst met mij en dat wilde niks zeggen. En nu komt ineens af dat je wilt alleen gaan wonen. Dan gaat er niet eens een uitleg voor. Heb je iemand anders leren kennen? Doe me die goed, hè. Ik heb niet zitten rondneuken. Oké, er zijn weer wat dingen gebeurd, maar het wringt al lang tussen ons. Allee, waarom vrede dan nog met mij? Omdat het lekker is met jou. Nee, nee, nee. Jij vrijt met mij zonder dat je mij graag ziet, Lila. Fuck you. Ik ben niet beter dan al die vakantielieven, of wat? Je snapt het niet, hè? Ik snap het niet. Nog beter. Jij, hè? Jij vrijt zonder graag te zien. En dat is gevaarlijk. En dat weet je, Lila. Je had mij verdomme eerst moeten zeggen dat je zit gaan rondneuken voordat je mij nog een keer pakt. En mij daarna nog dumpen ook. Je zou beter uw dochter bellen. Alles gedaan wat dat kon, dat weet je toch. Dag Lily. Thank you.
wil je meekijken? Kan niet, meisje. Het is niet moeilijk, je moet gewoon kijken. Ik ga terug ver weg moeten gaan. Ik ga heel lange tijd niet meer zien. Alweer. Dan weet ik je graag zien, hè. Oké. Thank you.